Hallo allemaal. Vandaag wil ik jullie deze kaarten laten zien die ik heb laatst gemaakt. En omdat ik toch veel vragen krijg, ga ik jullie laten zien hoe ik dat simpel kaartje heb gemaakt. Het is een babykaart, een felicitatiekaart. En ook heb ik een kerstkaart gemaakt. Nou, we gaan van start. Ik zet het eventjes aan de kant. Wat hebben wij nodig? Een stuk karton. Mijn kaart wordt 14,5 bij 14,5. Maar jullie kunnen uiteraard de afmetingen aanpassen. Ik heb wat een of andere voorbereid. Standjes, bloemen en designpapier. En dan gaan we snelle kaart maken. Zo. Dat wordt de basiskaart. En zoals ik heb gezegd, de kaart is 14,5 bij 14,5. Nu hebben wij wat designpapier nodig. En die snij ik ook op maat. En bij mij wordt dat 14 bij 14. Nou, wil ik eventjes deze kant hebben. Zo. Dan wordt het basis. Nou hebben wij een stuk karton nodig van, ik zie weer wat fruitceltjes, 16,5. Bij 5,5. Even kijken, zo. Oh, wet. De kaart moet paars zijn. Even niet opletten. Normaal maak ik heel veel wet kaarten. En pak ik automatisch wet. Even kijken of ik uitkom hier. Net niet. En snij je nog een ander stukje papier. Dus 5,5. Bij 16,5. Zo. Dat wordt dat klepje. Zoals ik dat noem. En dan moeten wij rullen op 14 centimeter. Zo. En ook hier hebben wij stukken designpapier nodig van 5 centimeter. Bij 13,5. Zo. Die kan eventjes aan de kant. Dan gaan wij eventjes de basiskaart bij elkaar zetten. Zo.
En daar doe ik deze model, of met deze model doe ik Colin de Landskaart. Ik hoop niet dat ik die snel nodig heb. Maar ja, één of twee in voorraad is nooit verkeerd, zei ik. Mooi draad, jullie kunnen zeg maar felicitatiekaart maken. Of babykaart, kerstkaart, zoals ik heb dat gedaan. Zo. Even kijken. Die wil ik in de midden ongeveer hebben. Die op de basiskaart geplakt worden. Hè? Ik heb, ondanks dat het hele simpele modelletje is, heb ik veel vragen over gehad. En gisteren heb ik live filmpje gemaakt op Facebook, maar is niet opgeslagen door Facebook. Dus ik denk, nou ga ik filmpje opnemen en hopen dat het goed gaat. En dan komt hij op mijn YouTube-kanaal. Zo.